Nee, dat vind ik echt niet tof, dat meen ik. Ja, maar Schorpioen was ook... Ja, ik weet het, ik weet het, maar dat zijn, allee, dat zijn onze robots. Ja. Dan ziet het er zelfs, zijn batterie is plat. Oh, mannetjes toch. Nee, dat... Ja, voilà. Jullie schuld, hè. Jullie schuld, hè. Oh, ik vind het zo spijtig. Het is, ja, het is niet anders, jongens. Het is onvermijdelijk, het moment van de ontmaskering. Oh, maar deze is spannend, maat. En gaan ze dat nu samen afnemen dan nog eens? Ja, dat vermoed ik. Het is de eerste keer dat we dat gaan meemaken, dan een dubbele ontmaskering. Ik kan Niels terug zijn damkap ingang steken thuis. Oh, maar mannen, maar dit is een bommetje. Amai. Die had ik totaal niet voelen aankomen. Maar goed, oké. Okay. Even bij de les blijven, voor leren we weten. En te zien krijgen wie dit zijn, ga ik nog even bij jullie... om te horen wie jullie hoofdverdachte is. Kevin, ik begin bij jou. Wie... Moment, ik ben mijn blad aan het zoeken. Want ik ben er ook Simon, ga ze kwaad, hè? Ja, omdat ik het ook heel erg vind. Omdat we dat ook niet verwacht hadden. Oké. Kevin, wie zijn de robots? Goh. Door Anne haar info ben ik helemaal gaan twijfelen. En ben ik helemaal... ik weet het niet, ik weet het echt niet. Dus ik ga gewoon mijn eerste gevoel, wat ik in het begin altijd dacht, gewoon zeggen. En ik denk Aster en Lize. Aster en Lize. Julie? Ik denk Danira en Aster. En ik heb Aster een brief gestuurd. Ja? En heeft me gezegd dat hij er niet in zit. Maar als hij het straks is, ga ik hem dan toch wel even slaan, denk ik. Dat staat daar, hè. Je kunt hem direct een klets geven. Een kluintje, hè. Een kluintje. Andy? Dimitri Vegas en Slongs die van ons. Oh, ja, ook twee Grieken natuurlijk. Ja, ik blijf bij mijn originele idee. En dat was, Anneke? Dimitri Vegas en Danira. Dimitri Vegas en Danira. Mannen, maar ik zweer dat echt. Ik ben daar niet goed van dat wij die nu gaan... Ik vind het zo spijtig. Dat waren eigenlijk stiekem een beetje mijn favorieten. Nicole en Hugo dat eronder zit. Dat zou heel goed zijn. Dat zou heel goed zijn. Oké, mannen, we hebben namen genoeg gehoord de voorbije weken. Nu willen we hun ware gezicht zien. We gaan het nu te weten komen. De maskers vallen af. En deze keer, robots, zijn jullie aan de beurt. De vraag is dus, wie ben jij echt? Oh-oh. Oh, dat is zo erg. Dat is zo schattig nog altijd. Ja, sorry, Julie. Sorry. Maar wat moet ik doen? Maar ik moet toch liegen dan? Ik kan toch niks anders doen? Ik moet toch liegen? Oh, mannelijke serie, wat is zo goed? Ja, niet goed genoeg, is... blijkbaar. Nee. Verdomme. Maar jullie hebben het fantastisch, ik weet niet, goed gedaan. We hebben ons wel heel hard geamuseerd. We hebben ons echt geamuseerd. Ja, maar waar ik van verschiet, eerst en vooral Lize, jij zingt goed. Ja? Maar dat zou ik nog kunnen verwachten, want jij bent een actrice. Maar jij? Hoe komt dat? Ik weet dat niet, ja. Maar zo, echt een mooie kleur ook van stem, zonder zever. Zou je er iets mee doen? Ik zing graag. Nee, ik wil er niks mee doen, natuurlijk niet. Nee. Allee, hoe gek, man. Zeg maar, dag in, dag uit. Dat is... Ja, als je gaat er letterlijk ook mee slapen, hè, met dit. En ja, met dat zou wel praktisch en moeilijk zijn. En niet slapen, want ik heb het echt opnieuw en opnieuw beleefd. Is waar? Ja, ik vond het ongelooflijk spannend. Maar zijn er dan ook nog momenten dat je het er niet over hebt, denk ik dan? Maar pas op, dat is inderdaad echt wel zot. Hoe dat de voorbije maanden zo... Vanaf, maar ja, we zitten er ook samen in, dus je kunt het ook tegen niemand anders vertellen. Ja. Tuurlijk. Het stomme is dat wij nu al bezig zijn met nummer 6. En dat was echt... Ah, dat was een leuke! Godverdomme! Doe dat een keer zo. Die wilden we doen. Doe dat een keer zo. Ah, goed. Zeg maar, wacht, de tips. Dezelfde opvoeding, ja? Ja, we hebben echt dezelfde opvoeding gekregen. Die brooddozen die je zag in het filmpje, wij hadden vroeger ook dezelfde brooddoos van de wereldwinkel, bijvoorbeeld. Okay. Mega veel, wat een mega gelijkaardige opvoeding, terwijl... Ja. En dat Grieks, van dat Grieks, dat Grieks, Grieks gestudeerd natuurlijk. Ik heb Grieks gestudeerd. Ah, Grieks gestudeerd. Grote Theaton stond op de tempel van Delphi. Ken u zelf. En ik vond dat de mooiste leuze ooit. Zeg maar, en Kevin had het juist. Want jij zat er boek op, Kevin. Ja. En ik denk dat ze bij de sportredactie van een stoel gaan vallen, denk ik. Ja, ik ga er nog wel aan mijn kop krijgen, denk ik. Ik weet niet hoe goed. Ik vind, ik moet wel zeggen, mijn hart bloedt echt. Jullie waren mijn favorietjes. Oh. Dat is echt heel goed. Nu dat ik weet wie jullie zijn, is het anders, maar... Ja.